Onder de bezoekers van de internationale beveiligings- en politiebeurs in de Margriethal in Utrecht troffen we er een die zich over diefstal van zijn buitengeparkeerde auto geen zorgen maakte. De alarminstallatie onder de motorkap kost 125 gulden. Die beveiligingsbeurs in Utrecht bleek duidelijk afgestemd op de toenemende onveiligheid. Draaiende panoramische spiegels versterken de controlemogelijkheden in warenhuizen of supermarkten. Voor snelle hulp onderweg, een blikschaar ten dienste van brandweer, politie, wegenwacht enzovoort. Het apparaat dat 175 gulden kost en dat in Zwitserland al gebruikt wordt, kan met hulpstukken onder andere worden veranderd in een bijl, een pikhouweel, een schep of een koevoet. Voor veiligheid in huis, het brandalarm 44 gulden. Brandinbraakalarm 84 gulden. Uiterst simpel, maar zeer doeltreffend is deze deurwig van een tientje. Voor juweliers deden Haagse technische studenten een uitvinding waarbij sieraden in etalage of vitrine ogenblikkelijk verdwijnen als een ruit wordt ingeslagen. Uit alle lagen van de samenleving bestond belangstelling voor de nieuwe beveiligingstechnieken die op de beurs te zien waren. Eén ding is zeker, door kogelwerende balies en door een andere indeling van banken en geldkantoren zullen overvallers het steeds moeilijker krijgen.